Sylvania praat over herfinanciering. De minister van Financiën, Javier Sylvania, is naar Nederland gereisd en heeft er onder meer overleg gehad met de nieuwe staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, Eddy van Maren. Hij laat ook weten dat hij blij is dat de Tweede Kamer ingestemd heeft met het voorstel om een deel van de staatsleningen die Curaçao bij Nederland heeft te herfinancieren. En dat kan op de wijze zoals Sylvania dat voorstelt. Het gaat onder meer om een obligatielening van 141 miljoen gulden die in oktober van dit jaar afloopt. Het gaat om een schuld van 82 miljoen gulden die ten tijde van de Nederlandse Antillen is afgesproken, maar die wordt nu omgezet in een gespreide terugbetaling. Sylvania laat weten dat er geen nieuwe leningen zijn afgesloten, maar dat de herfinanciering, zoals hij het voorstelt, wat voor Curaçao beter is dan de huidige wijze van terugbetaling, dat daar akkoord over is gekregen vanuit Nederland. Dus hij is tevreden.